Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade, Brandbier en Bakkerij Vonken. Welkom terug, dit is Almaden Kerkrade. Roes het zog traditioneel op Vastelovensmonnik, de grote optocht dus. Met de koninklijke harmonie Sint Filomena die de ganse maat luid sjonkelen in de klankstad. Schönst op de Welt. Een beetje het volkslied van Kerkrade wordt gespeeld. Ja. En volgens mij gaan we nog iets toegaven. Protocol weer een ere grote ook voor het vertrek van de Filomeen op de jaardenmars van Nico Ploem. Hier een grootje leedjesmaker. Orkest is ook allemaal betrokken bij de Kniepa Meets Ploemovende in de Schouwburg in Heerlen. Voor de leedjes van Wiel Kniepa. Leedjesmaker uit Heerlen werden uitgevoerd en dus van de Nico Ploem. Gerda Stief uitverkocht. En er werd volop met gezongen. Schön is met de harmonie in Kerkrade. De verschillende leden van de harmonieën die zijn samen lid van de Prinsenkapel die immer vuur jeet voor de KVV. Ze kunnen ook van alles her.
Kern in Landgraaf, komt langs. Stond 75 jaar, dat werd in de outfits ook gevierd. Zeer actieve vereniging. Rond veel voor het dorpsleven door. En noemen zich daarbij de meute. Maar de roes het zo een kerkrood te komen. En dat is gewoon niet erg natuurlijk. Het meer wie je wat er. Weer een jubileum, zo te zien. Ja, dat is want je in de Knoepclub. 1x11. Die gaan live op de waan Duo XS uit Kerkrade. Het grootste deel van deze verein is van VV Chevermond van de voetbalclub. De Knoepclub, ja. En nu hebben we vooral gewerkt tot heel veel Kerkruise woord dubbelzinnig kunnen zijn, hè? Knoep? Ja, Ja, wat is het nou? dit is van een oud kaartspel. Een oud kaartspel? Ja, maar dat kan toch een schone kant eraf brengen. Ja, dat, alle kanten kan ze doen. Maar waar is het door ontstaan? Wat betekent het? Het schijnt een ganz oud kaartspel te zien. Ja, meneer zet het wel heel erg veilig, want Knoep kan immers flink mappen. Maar kan ook intimiteit tussen een man en een vrouw Kan ook zijn. een schone kant eraf. De sfeer dachten de Knoepclub, daar wouden we voor een schep meer van weten. Ja, dat is, vroeger zagen ze ook mensen seks houden, dan werd geknoept. Misschien is het dan toch de Knoepclub die... Ja, de kinderen zijn langzaam groot. Hè. De Knoepclub. Nou, dankjewel Patty voor het oezoeken. Dat is voor het aanverdienlijk duidelijk. De schravelvutjer. Met de vutjer in de bumpjer. De weergoden zijn dus goed gezind. Zonnetje blietroes. En het kent de liedjes van Behoed, goed zo. Dat is nog geen inspiratie voor de Joost, waar dat we even weten wat ook alweer om je door had. Ja, Nee. wat een nerven. Met de vutjer en de blumpjer, ja, dat deelt ze bloemenhoed natuurlijk. Ook aan de prinsen. Had hij ook al bloemen gehad? Ik heb een hele mooie rode bloem gehad. En ik weet niet wat ze hier allemaal uitgooien. Ja, we kregen bloemen, maar ook sekduikjes. En wat ze daar precies mee willen, dat weet ik niet zo heel goed. Ik hoop niet voor de tronen van vanavond of tronen van geluk. Maar ik stond weer even bij de jury. Kijk, sinds met z'n drieën op een rieke stoom. Ik zie nu glunderen. Heerlijk toch, met dat weer. Fantastisch, ja. Alleen maar glunderen. Absoluut. Maar als het zonneke uitkomt, dan komen de pakken natuurlijk ook extra uit. Dat is ook het richtingraad en dat zonnedraad, dan kunnen ze ook best wel beoordelen. Want dan had iedereen zich buiten voor je door, wat dan ook extra samendraad geeft van de kleur, van de muiten wat strijd had. Want wanneer het verreend is natuurlijk alles jammer.
Maar je staat hier al heel gaat jurkens met z'n drieën op een rie, hè? Zit je er helemaal op een ingewerkt of zeg je aan het einde van de optocht dat je toch wel een smurt erover hebt? Nou, dat werd Jot besproken ook gingen, ja, dat ze zegt van, is het Jot, is het niet Jot? Maar van komen er wel uit, dat is nog geen jaar gelukt, dat lukt dus ons dit jaar uiteraard ook warm. Maar er zit wel eens een keer in de punten van discussie in, maar dat is toch Jot. En dat los je dan op met een pilsje drinken samen? Ja, tuurlijk, dat moet lukken wel. Heb je onderling ook rollen verdeeld? Let iedereen op gaat anders? Nee, iedereen het deed natuurlijk totaal beoordelen voor zichzelf. Maar anders zou het natuurlijk niet eerlijk zien. Dat is natuurlijk ik bevuurde hem, ik bevuurde hem, nee. Iedereen deed de totaliteit van zichzelf en op het einde werd ze samen zaten wat Jot en wat niet Jot voor. Of best wij zaten, wie had gewonnen of wie had niet gewonnen. En je hebt onderling al erover gesproken? Tuurlijk, van ze vuren in de hand van eerst overlaat, wie, wat en hoe. Dus op het einde kunt de Oeslaaf vanzelf op zijn plaats wat zie je moet. Ik ben benieuwd wij uiteindelijk met een prijs naar boete mogen lopen. Want je gaat van veer, hè? Veerprijs. Veerprijs, dus 1, 2, 3, 4, dus voor ieder onderdeel 1. En natuurlijk 3 plaatsjes met waan, onder waan, de groepen. En dan kiezen we een overallprijs, dat is dan de totale wedstrijd van allen uit. Maar als ze toch met mocht lopen, de optocht van Kerkrade, dan ben je toch al ganz gelukkig. Dan heb ze toch al gewonnen? Ja, de renner had gewonnen, de midluift. Is een jaar alweer. Maar voor toch een beetje meer ze hebben gezegd van hey, uitnodiging van niks om nog beter te zien. Je hebt voor een schöne ballenprijs van een groep dit deed en dat ook verdiend had. Maar verdiend hadden ze het eigenlijk allemaal. Dat is absoluut waar. En ik ben benieuwd wij uiteindelijk dan de grote winnaar gaat zien. Ja, de stoomverie met ons bloemkes, hè, Marieke? Ja, zo wel. Ja, stel bloemkes. We gaan eens even kijken wat er nog meer is, Ruud. Ja, Patty bij de jury wordt dat. Het is wel de bloemkes. Ja. Leuk om te vertellen. De kap wat er hier op had, is een van de jaarlijkse onderscheidingen van de Kerkrade's Vastelovensverein. De Prinsenrad heeft door Zwarte Katerhoes en de KVV zelf, de algehele verein, die hebben de narrenkap, die is zo af. Zeg maar op de vetdonderdag ziet zo. En dat krijgt eigenlijk een soort vastelovensvierder van het jaar, neem ik het zelf, maar en de veel betekent dat voor de vasteloven in Kerkrade, dat werd uitgeroepen. Ik weet dat zelf van tevoren net. En daar zitten in de zaal en op een moment weet degene zien na. En zit ze wel zelf bij de favorieten ook? Ik net, nee. Ik ken hem, ik denk eigenlijk dat ik hem niet kan krijgen. Als ex-sprint. Als het goed zou gaan natuurlijk. Ik ga natuurlijk zeggen, ja. Werd zich Jot warm gesprongen. Jack heeft er level af. De Janse optocht werd live gezongen. Laatste jaar dat ze met je bij. Dan wordt Patty toch maar een stellige vraag waarom. Want ja, en ik zijn zo zien laag, je kennen ze nog wel een paar jaar weer. Zingen hun eigen liedjes, een medley daarvan.
rit stoppen, hè? Weer gaan stoppen, 3 maal 11 jaar. Het is hier nog weer voor jullie niks hier ook aan de kant staan om te kijken wie die anderen langs trekken. Maar wie kijk je dan terug naar die 3 keer 11 jaar? Fantastisch, fantastisch. Het schoonste gedeelte van mijn leven. Dat er dan niet een beetje pijn in de priem te Dat stoppen. deed ping in de zak, dat je lucht hebt, hè. Nou wordt Kerkrotje plat. Maar toch de keuze gemaakt. De keuze is gemaakt. We houden er mee op. We hebben alles bereikt wat we bereiken willen. Kijk maar naar de kostuumker met de prijs wat erop hangen. We geven nu Angelu een kans dat die ook een prijs kunnen winnen. Kom je dan volgend jaar eventjes naar mij toe aan de kant? Ja, klaar. Kom Dan in wil de... ik wel even weten wie... Bist u al getrouwd? Ik ben nog niet getrouwd, nee. Daar kom ik zeker naar. Zou ik meteen met ik met gaan? Ik ga nog plaats. En nu wel zingen, denk ik. Jot Jack. En ziet dit jaar de Pexer door van de afgelopen jaren. De Jo Smits lookalike. Jan Smits. Joost van Kerkrotje. Ja, ja. De Pinkpop Poppen. Dat is van VV Vastelerium. Schöne naam, ik vind hem al vast te leren, joh. Ja. Nou, Jan had het nog eens in zo te zien. Ja. 50 jaar de Pinkpop Poppen aan het dansen. Dat zal... Wat een noodtoestand voor een moer. Moer is een wortel. En de nood had ook bezig, de kokosnoot. Hij had de uitslag, daar ben ik benieuwd. Het broebelen. Nerve eczeem. En contactallergie. Het broebelen. Een beetje de bloren, de warmte bloren. Warmtebeeldjes, ja. America first. Everything is shit. Gaat hij hier naar de uitslag volgens mij? Jazeker, ik ben wel eens even benieuwd, want de heer moet met de jury praten, hè? Mannen, je zit overbodig. Wat hè? Je zit overbodig. Mensen? Ja, hij heeft de uitslag al. Ja. Oh nee, wat? En ze gaan een paar glazen op meer verdienen. Los die jongens, ik dacht, wat dan? Maar leg eens even uit. Je hebt de uitslag al. Ja. Maar meneer, hitse, broebelen, nerven, eczeem en contactallergie. Ja, En wie gaat je die dag dan doorkomen? genoeg meer drinken. Dat je het van een hangover. Misschien moeten we toch de dokter maar eens bellen. Oh, maar ja, ik ga nog een jaartje al pielen in het geschäft. Dus Dan komt het goed. Dan komt het goed. dat is zo. Beterschap, hè? Veel is wel jot voor mezelf. Goed, beterschap. En los die jongen een beetje, die zit tegen de hobby en dan gaat hij nog niets te doen. Beterschap. Daar is er Hans Hirsch met Esther Wetzels. Hans verkleidt weer verkousen door buitenreed naar Kerkrotje. Inderdaad, dit is jaar vermol 11 jaar in de buurt staat. Als minister. Tegenwoordig in ieder geval. Het Esther verkleidt wie het Frida, de buurt van der Ver. 3 keer! Alarm! Alarm! Dit is postminister! Alarm! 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 Dit is postminister! Had zich ook heel het fysiek van der Ver aangeleerd. Der Ver die natuurlijk ook jaarlijks steekt bij de Madammekoer.
mitgegangen met de Joost en de Mark. En is hier gewaardeerd lid van ons ex-prinsen. Patty was er bezig. Ja, ik heb hier een hele bijzondere groep bij me, want voor sommigen jullie is de vastelovend niet lang genoeg. Nee. En voor u is dat zeer zeker zo, want je gaat zelfs een optocht lopen Veel in... zeker. Kerkgroep. Nee, maar je gaat ook naar Italië, heb ik me gelopen. Italië, ja? Dat weet ik niet. Max. Maar, hoe werkt dus de informatie dan? Van Max, onze nieuwe co-presentator. Oké. Hij zag dat je met de bus naar Italië ging om de onnige optocht te lopen. Maar dat is misschien een verrassing, want ik weet het gar niet. Misschien krijg je wel een leuke snoepreisje. Maar dat zou mooi zijn. Op kosten van Max. Hé, hey, geweldig, geweldig. Geavanceer ik dan in Italië. Dankjewel, ik zal zeker zeggen. Ja, ik denk dat er 2 groepen verwisseld zijn, of niet? Ja, genau, dit is de groep. Alle huizen zijn mij kapot, ik weet het niet. En de Wulksjer, ik ga vooral met die lopen hoe je het weer hingera in de optocht. De Wulksjer, die junt inderdaad naar Italië. Dat is wel wel, geen. Zou ze niet erg vinden in Italië. Laatste energie weer nog even de roet geperst. Aan het eind van de optochtroute. Aan het eind van zo'n optocht wie hij, dan zagen we van Kerkgroep, maar daar had ze de pievoes. Ja. Dit jaar strik je de buk neer op de Kerkgrootser. En dat was ook een Zwanemeer. Die groep is 1979. Dit is hier een parodie-act op Tchaikovsky. Witte zwanen, zwarte zwanen.
doet zich dit een beetje denken aan een Madonna. Ja. Hoe gaat het? We kiezen nog een soort van balletvuurstelling, ja, zie ik dat. De groep Jopje Chocolt rolt er maar op. En jubileum. Kijk maar eens. 1 keer 11 jaar. En dat vieren in een optocht in de zon. Ken het veel beter. En Ruud vervolgt ons gaat af wat Pieterberg zou worden. Ja, die groep redelijk vuur aan de optocht zo. Een ongelikte beer. Aha. Want de informatie krijg je uit de Kerkruitser dictionair, dus steden de. Dat moet voor volgend jaar heel lekker voor het spel. Ja. Europa's Tour. En de Hoesheldische, de schoonmaakster. Hoeveel zou ze ophalen in zo'n optocht? Ik denk best wel eens mee kunnen vallen, ja. Ik denk dat ze redelijk het kosten droezelt. En die echt overtuigend is, zeker. Kijk eens, hey. Prachtige kleuren. VV de Tuterbullissen. Tuterbullissen betekenen kerkhoorn uilskuiken. Een groep 50 personen. Organiseren op met een vredig vierde carnaval. Jef Jas Alaaf in de vastelovensavond. Zich ook warm, dat had zich zeker veel moeite gedaan om er zo kleurig mogelijk goed te zien. En dan de zon erop, dan werkt dat. Het is inmiddels behoorlijk druk geworden. Vooral de zonnekant is goed bezet. Het is wel een 5 rijen, denk ik, zo'n beetje. Ja, voor in plaats van tieken zingen, tieken springen. En voor nu bij L1 het tieken zingen. Tieken zingen Kerkhoorn, nu al een paar jaar op verschillende locaties. Op Roduc is het geweer. Eresting is het nu. Dat zijn best wel succesvolle dagen altijd. En dus inspiratie voor de optocht. Ja, en wat u wichtig is, probeert u zijn persoonlijke record te verbeteren.
Het staat op dit moment op 3,67 meter met 3 shoes aan de hoven. Meneer, tekenspringen, is dat niet levensgevaarlijk? Jazeker is dat levensgevaarlijk, maar het hield ik fit. De bevolking in Kerkrade is niet gezonk. En 4 combineren 2 traditionen. Het teken zingen en het teken springen. Maar is het toch ook wel gelukt om er overheen te komen? Je ging toch zo langs? Oblier, 5 meter. Echt waar? Makkelijk. Maar met 2 shoes en hoofd en een beer. Maar je moet wel gaan aan de conditie doen, want je rijdt wel enorm, hè? Maar het is het begin. 5 kilometer toch? Dat is nog alles. Maar houd het vol, meneer. Misschien wordt het wel een traditie. Ja, erg leuk bedacht. De Trump wel eng, 4 hand eng. In hoog. Ja. Geen last van Mexicanen, wel van knie. Jotje Mischus Egelser. 2011 opgeregen. En het is over de 18e kilometer. Zet ze zich ook veel maatschappelijk in. De oudere en de jonge inwoners van Egelser. En samen met de burgerlust van Egelser sluiten ze de vastlopende Egelser af. Zo zie je er ook de jeugdprins en de stadsprins van Egelser mischen zich in het feestgedruis. Ben ik weg. Het is wel een keer ingestapt. Iets worden door je kloon de kloon. Ja. En dan driet ze het bordje om. En dan geeft ze een stuk terug op de route en dan ben ze wel door. En nu snap ik het klonen ook. Ja. Want er zijn er maar 2. De nieuwste groep met een jubileum. Spasclub Jotje stuurt 2x11 jaar. Aan de gezicht ze zien een geweldige jubileumsdag. Oh, fluit. Wat is dit? Wat doen we dit? Gaat Patty fluiten? Patty? Nee, ik ben hier. Oh, ben zo gezangers. Ja, ik wou even vragen wie ze hun 2 keer 11-jarig jubileum gaan vieren. Super, we hadden het echt genoten ervan. We hadden het echt super genoten ervan. We hadden een geweldige tocht. We hadden het echt genoten. Ja, beter kan ik niet zien. Ik heb heel goed uitzeurig, hè? En vertel. De tocht is nog niet voorbij. Vertel. Ik kan het nog even doorgaan. Ja, ik hoop dat we de prijs winnen. Door staat de jury. Ik zal dadelijk Ik wel hoop even een kniphuisgenoze geven. Ik ben eens benieuwd of dat lukt, of dat helpt. Dat kniphuisje kan ik geven, maar of het helpt, dat is een tweede. Ja, ik ben eens benieuwd. Goed. Dat het zo zijn zie je. 2 keer 11 jaar, dat moet gevierd worden. En Ja, misschien al wel zeker. bekroond. We genieten ervan. Dankjewel. Hè.
Kunnen een richtige Kerkruidsche groep Oeste-Moos. Helpen enorm veel bij het klonen trekken in Kerkroo. En ze zijn met een hoop, kijk eens. En een nummer wat er nu uit, had ze speciaal voor dit jaar geschreven. Een ingeslagen voor de verein. Waar verloesteren. Echte vriendschap moesten vieren. Ja, zo deed ze dat bij Vuurbeeld. Oeste-Moos. En voor jullie denken erbij misschien aan de Maas, aan de rivier, maar het is Oete-Moord, hè? Ja, uit de maat. Ja. Wij zijn het nummer toch wel jot in de maat aan het zongen. Niks mis met. Goed voorgehoten. We verzorgen heel veel stierenhorens, hè. En kijk eens, die hebben we de echte stier. Wat mag die stieren zien? Kijk eens. En daar hoeven we helemaal niet bang voor te zijn, hè. Echt niet waar. Want die is lekker zacht, toch? Daar. Goed, Allah. Allah, want dat moeten we weer. Hier, neem hem maar weer met. En amuseer dich. Pak hem maar weer. Doe maar zwaaien naar de camera. Nou, oeh, dat wordt nog gevaarlijk. Ik kreeg de horens naar me toe. Oh, alsjeblieft. Hoi, schat. Ik ging ook even van de microfoon vullen of alle een echte was, ook schat. Ik dacht dat is zo'n sambafoon. Allerklingste werden ook gewoon metgenomen. De jury links opletten. En verzwaait de truc, maar ja, dat ziet er natuurlijk niet. Jong geleerd is uitgedaan.
Ja, wer kan het zo en kort, maar neem dan jouw woord. Dan dit is die muziek en zing daar rustig met z'n allen. Kom mee op aan, kom mee op aan, Ja. Had het einde net gehaald. Eens even kijken wat voor hij kreeg, hè? Patse fietseren. Eenmaal 11 jaar. Verpakken groezoes met een waan, een confetti-koffer en een orde. En klumpjes. Vierop het Nicole Cox, winnaar van de Narrenkap dit jaar, ontvanger. En inderdaad, zo wisten met z'n tweeën toch een grote verein met waan en alles wat erbij hoort. Spasverein immer Schroep. Er is een stanghoes en een groep studenten die immer blut waren, immer Schroep waren. En ze hebben door het ganse land gestudeerd, zijn regelmatig ook door blijven hangen. En dit is dan een gezamenlijke truc hier naar waar ze vandaan komen, Kerkrade. Twee jaar geleden zelfs prinsengroepje in Kerkrade. Die de Ruben de eerste stadsprins was. De Bellebumscher.
Schön geschminkt, extra schön durch die Sonne nicht gesehen. Matti, was er bij dich? Ja, burgemeester Som, waarnemend burgemeester Som, zo moet ik het zeggen. Wat heeft u ervoor gedaan om deze prachtige zon door te krijgen? Ja, ik kan je vertellen dat ik alle wosten naar Wittem heb gebracht, dat geloof je toch niet. Nee. En ik heb gezegd, als het begint te regenen, dan steekt er een vinger, dat geloof je ook niet. Gewoon hartstikke veel geluk. Maar het is u wel gelukt? Ik sta hier naast de dekhand. En hij heeft vanmorgen alle whiskyroetjes uit de kast gehaald om dat te regelen. Dus. En maar de Herjot is een echte kerkruidje. Dus dat zie je dat bleek. Maar meneer Som, u heeft al een aantal keer de optocht meegelopen. Ja. Maar is het volgend jaar misschien niet het moment om dat nog een keer te doen? Dat is voor u een vraag en voor mij een weet. Maar het zou wel leuk zijn als we daar dan een antwoord op zouden kunnen krijgen. Nou, dat wil ik je wel zeggen, maar ik weet het gewoon niet. Ik denk dat de nieuwe burgemeester, die loopt nu in een Reuveren mee. Oh, is dat zo? Die zou maar zo hier mee kunnen lopen. Ik schat in dat ze dat doet. En dan roep ik haar zo op, hè. Je weet wat je mist, je ziet alles. Je ziet alle straten, je ziet de mensen. Een geweldige ervaring. Tip nummer 1. Nou, misschien dus volgend jaar in de optocht hier in Kerkrade de nieuwe burgemeester, maar misschien ook wel de oude burgemeester. Wat zou dat leuk zijn? Maar u kunt het ook samen. Niet gehoord. Vertel. Nee, ik was gewoon aan het vertellen dat we ervan uitgingen dat de burgemeester dan volgend jaar meeliep. En misschien wel samen met u. Zou me zo kunnen. Maar helpt het toch nog wel even vaak. Maar het zou chic zijn. We genieten in elk geval. Hè? En ik kreeg nog een bedankje in Henk geduid, dus van een optochtganger, denk ik. Als scheidend waarnemend burgemeester. Schöne bonte groep, bonte kleuren. Dus. Ich geloof, ich denk nicht richtig. Ja. De Zuckerpüppchen aus 2014. De groep is begonnen tijdens het tierkrantje. En op dit moment Rutzeng Vrouwlu. Dit is voor de eerste keer dat in een maand mee. En een van de leden van deze groep is de oprichter van Alf in Kerkrade. Tegenwoordig ook een evenement op de maand met de 11e van de 11e. Ja, met vooral, of eigenlijk alleen maar Kerkruidse artiesten hoor. Ja, alleen maar Kerkruidse artiesten. Aftrap van het vastelovenseizoen. Dus ook hij. Nou, de vaart zit er gewoon in. Nou, een andere grote groep. Die raadt er eetjes. We dus over de 14e kilometer. Die raadt waar. Wijk in Kerkrade West. De lap is top.
reuze over het klimaat. Gewoon nog nooit zo schön in haar eigen gaat. Ja, dan kan ze lekker buiten zitten, dat klopt. Ja. Die had ze hoog bezoek. Nou, ik wou hem eigenlijk een suiker, want ik wou hem eigenlijk wel eens even spreken, maar ik zie hem niet. Non de Dieu. Waar is er vandoor? Nee, helaas, Ruud. Was je op zoek naar de optochtleider? Ja, de optochtleider. Ja, wacht er even af. Ja, want hij had me gezegd dat er voor het laatste jaar de optocht gaat leiden. Ja. Dus ik wou wel eens even benieuwd wie je dat dan nu zo ervaart. Maar ik ving hem niet. Volgens mij gaat als ik verstop. Maar gewoon hem zoeken. Oké, is het toch niet al vertrokken nu? Dat kan bijna niet. Hè? Nou, hij zag wel juist dat er door zou, hè? Dus de wet zit nooit. Denk ik toch links in de café ergens. Kunt dadelijk gaan schoot. Ik ga hem zoeken, ik kom bij je terug. En het drukke Madenkerkroor. Wieder groes het zog. De optocht op Vastelovensmondig. Met het weer dat erg midveld en de vloepschiesteren, oftewel de angsthazen. En ze het vertaald. Die rollen helemaal op. Een groep, onder andere, we zien hem graag in beeld op de hintergrond. De zoon van de president van de KVV, Midleuft, Nathan Sterk. Besteedt blijkbaar een remix, urig nu. Een echte mix van jong en oud. Dat is de groep die naar Italië in de Wulkser. Op Eschermittwoch vertrekken ze. Ja, het ziet er prachtig uit. Je Italiaanse allure. Patty. Ja, want dit is de bijzondere groep waar ik het u strak al een beetje over hou. Want hier gaat de optocht lopen in Italië. Ja, dat klopt. Maar ik kan niet mee, maar de rest wel. Die gaan wel Italië mee. De rest wel? Nou, dan ga ik gewoon de eerstvolgende. Want ik wil natuurlijk wel weten wie ze op het idee zijn gekomen. Geer gaat naar Italië de optocht lopen. Ja, junten het net zo wel. Nou, begon ik even weer. Het wordt steeds dunner, hè, de optocht in Italië. Mevrouw, gaat Geer naar Italië? Ja, we gaan naar Italië. Wie is dat tegengekomen? Nou, we gaan nog naar Italië. Dat is volgende week de optocht. Maar wie zit er op het idee gekomen om daar naartoe te gaan? 2 oud-leden van de Wulkser. Die wonen nu in Varese. En die hebben ons uitgenodigd. Ah, zo die zit het. Die had ons uitgenodigd. Maar niet voor 1 dag nummer gaan, hè? Nee, voor een per dag. Heerlijk. En we lopen door de optocht mee. Met dispakken? Met dispakken. Nou, fantastisch. En we gaan daar reserve pakken voor hun. Geweldig. Nou, geniet ervan. Super, je verdoen. Adieu. Adieu. Hansen gevangen, de Italië-gangers. Eerste keer dat we Roda kregen we. Ja, dus de Karsten Lauvenberg met het Mirjam Vleugels, onder andere de kunstenares. Die zich op een avond Roda bedaat, vriend met z'n drieën erop zou geloven. Frisje soep.
Ja, en vroeger kocht ze nuurtjes op de tribune, dat zag ze hier zo goed gebeeld. En nu is het assortiment gaat breder geworden. Patty, best maar druk. Ja, joh. Het valt me op dat eigenlijk voor de eerste keer pas Roda JC naar voren komt. En die hebben natuurlijk de kunstenaresse Mirjam Vleugels. Hey, je hebt het over de glorieuze jaren van Roda. Ja, schat, we gaan in 2024 is onze goal, hè? Champions League. En wenn dan de spelers moeten maken, dan moet de catering en Ooststaatsen moeten dat maken. Maar denk je dat het zo ooit nog gaat lukken? Want het gaat niet zo goed, hè? Wie zegt dat? Denk je dat het zo ooit nog gaat lukken? Want het gaat niet zo goed. Maar voor de karren trekken, we moeten het dan doen, schat. Dat is wel een hele zware taak, hè? Ja, die kar wordt echt zwaar. We hebben 80 liter soep getrokken vandaag. Maar hebben ze zo al 80 liter uitgedeeld? Ja, er zit er in een liter in. Dus wil zich nog een liter. Oh, lekker supje wil ik altijd wel. En een liter, nee, het supje wil ik wel. Roda JC, de glorieuze tijden van Roda JC. Nou, het is lang geleden, maar ze hebben weer hoop in 2024. Lotter verdopen. Rukstonger nog. Net rouwelen, mag knauwelen. Kijk, tussen de Flamingo's en Roda staat het nu 3-1 in deze optocht voor de Flamingo's. Ja. Die naar de Gaia, ik wil het Gaia gaat zeggen, naar het Gaia Park komen. Gaia Zoo. Kruts en Queer Simpelveld. De Mexicaanse sferen. Het 24e jaar dat ze in Kerkrom metlopen. Kerkgroot is een toepasselijk nummer. Goed uit de 4 stand. Met de tent op de maat. Waar uiteraard ook de rest van Limburg van harte welkom is. Ik ga straks eens even kijken. Ligt me gemütlich. Even kijken wat hier gebeurt. Aan nachtburgemeester Zeuk-Kerkron nog. U vandaag handzetten gevangen. Ja, kan deze nog meteen al beginnen. Ja. Meteen op het doel af. Dat is erbij. Mevrouw, je zit te solliciteren voor nachtburgemeester, hè? Ja. Zeg eens even, wat zit je goed in? Waar ben ik goed in? Wat kwaliteiten dan? Nou, luister, ik ben sowieso al een nachtuil. Dus ik dacht, ik neem die functie en de weg met. Ik werk in de zorg. Dus waarom
zou ik dat net erbij doen. Tevens als morele steun voor onze nieuwe burgemeester. 2 vrouwen in de markt, dat zou Ja, geweldig dat zijn. zou fantastisch zijn. Hè? Heb je al contact met haar gehad? Ik ben er al tegengekomen hier in de optocht. Misschien komt er ook nog tegen. Een ogen open houden, zeker. Dus ja. Dikke vriendinnen geworden. Ja, zeker. Nou, wij wens. De toon is gezet. Goed zo, ik wens je heel veel succes met de sollicitatieprocedure. Dankjewel. En Gans Kerkrooi staat achter u volgens mij. Heerlijk, geweldig toch? Dat doe ik het voor jou. Hallo. De ventieljongen zorg. Nog even gauw. Schick en stram werd vastelovend gevierd, wie me dat als richtige kerkgrötscher van de pap en de mam had geleerd. Schick en stram is een motto, hè? Dat zien we dukker terugkomen. Absoluut. Groepen die zo heetje of die dat thema handje pakt. De groep Jetje Vrex, eenmaal 11 jaar. Joven van Sevierala zeer stoot op een 11-jarig jubileum. Dit jaar in eigen orde. CV onderste boven. De jegeren en de hirten. Mannen zijn jagers, zijn ze dan hoor. Ja. En een groep veel van de vrouwen van het regiment in Midloven. Van de garde die geen garde mag nemen. Ja, de wits, van mij mag ze dat doen, maar ze zijn er zelf erg scherp op. Of moeten de beetje uitleggen naar boete. Ja, precies. De Luder gaat vlotter een beeld bij. Maar die houden we ook vast trouwens, hè? Ja, die bestond dit jaar 4x11 jaar. 4x11 jaar de bewakers van de prins. Die nemen de ganse seizoen met en beschermen de prins tegen alles. We gaan ze straks nog zien. En in een hoop kabaal kan ik alvast verklappen. Ja. Ook zo'n Lars van Druugt, hè? Ja, het wordt natuurlijk record Druug. Begreep van onze weerman Thijs Zelen, toch een specialist erin, dat dat eigenlijk nog helemaal niet vereffend is. Mensen het ras over neerslag en dat soort zaken. En daar kan ze prima actueel thema van maken. Patty, wat is ze? Ja, de geluisterd niet, hè, maar wie zoekt die vindt. Die heb ik hem, hè. De Rio. Wat, wieveel jaar heb je de optocht begeleid? Ik heb 17 jaar de optocht begeleid. En ik ben 38 jaar in de vereniging. En dit is de laatste keer dat je het Dit is de laatste keer dat ik de optocht begeleid. Als optochtbegeleider. Waarom heb je die keuze gemaakt? Ja, op een gegeven moment is het goed geweest en dan word je ouder. Hè? En dan moet je stoppen. Maar je geniet er zo van. Dat zie je niet. Ja, oké, maar als je er niet van geniet, moet je het niet doen. Ik zeg altijd, het carnaval moet echt is pas deel van zien. Anders moet je het niet doen. Maar wie gaat je het volgend jaar dan beleven? Och, dan kan ik ook hier stellen, dan kom ik hier staan. Maar die laten me toch niet gaan scoren, dat weet ik doen al. Zou je er denken van nee? Nee, dat denk ik van zeker niet. Dat hebben ze al gezegd. Wat moet je doen dan nog? Ja, maar een beetje begeleiden. Hoe het verder moet, wat ze moeten doen en zo gaat het allemaal. Als zij het volgens mij wel dat er gaat stoppen.
Ja, maar volgens mij blijft er toch nog wel even bij ons. Ja, beetje blijf ik nog wel erbij, maar niet met alles zo. Was morgens vroeg. Wat vind je van de optocht van dit jaar? Want je zit wel al een echte kenner hè, na al die jaren. Nou, ik vind hem toch wel behoorlijk kleurrijk, behoorlijk goed lopend en de luizen niet dronken, wat ik haat op een optocht. Ja, doen van niet. Nee, dat zijn ze ook niet. Hey, en wat vind je ervan dat je volgend jaar hier staat met een vrouwelijke burgemeester? Ja, dat vind ik jammer. Ga je nog een jaar moeten wachten, hè? Oh, dat je... Ja, dan... Misschien kunt je nog bijtekenen. Ja, nee, maar Jos heeft gezegd, we scheiden schamen mee uit, dus dan zeggen we dan gaan we mee hoeven. Hey, maar kon ik danken voor al die jaren dat je terug hebt ingezet. Ja, ik dank die ook dat we toch, ondanks de stress, met de af en toe toch een begrip has getoond. Deze man, hè, dat was altijd maar aan de geduwen, hè, dat ik de boel opwarmd houden. Maar nu is het gevecht voorbij, hè? Ja, het gevecht is voorbij. We gaan een stelling in en drinken. Dankjewel voor alle jaren. En ja, volgend jaar zijn we terug aan de kant. Ja, dat is sowieso. Dankjewel, hè? Bedankt, hè. Ja, door Joost Stevens, Joodstuk van de Vessenzorgcommissie. VV de Putschbultjerijen van nu aan. Putje is een kerkgroot zoenen. En een miltje is ook een keusje. Daar zijn ze 3 maal 11 jaar de Stijgneeltje. En meerdere malen door slagen van Kerkroo gewonnen. Tegen moest ik nu, hè? Ja, verluisteren. Hinze schreef veel van de liedje van de Stijgneeltje en de Jans of andere dingen in Kerkroo en andere stukken voor het volkstoneel in Kerkroo vertaalde. Een richtige bekende kerkruitscher. Die gaat naar de klokkenloer volgens mij. Ja, de klokkenloer, die heeft ook heel veel pech gehad. Geer liep zaterdag in de kingeroptocht. Ja. En toen gebeurde er iets. Nee, dat is veel eerder. Ik had er een gebroken de mond gelegen. Oh, dat wordt ik verteld dat dat bij de optocht. Nee. Maar je loopt toch met een gebroken arm? Gewoon met, ja. Ja, goed zo. Ja. Geen peert heel dicht tegen, geloof. Geen peert heel dicht tegen. Nee. Werd gewoon lekker doorgeweerd hier in Kerkroo.
Kerkrooi. Alaf! Alaf! De groep JID. Kerkrooi West. De prins van Kerkrooi West, Timo, zit eigenlijk in deze groep. Vandaar dat er nu even natuurlijk bij zijn vriend en vriendinnen erbij is. Prins van Sittard, I Love Kerkrooi. Natuurlijk veel commotie over je weer. Ja, hadden professioneel verleden bij Roda. En dat voelde net overal even groot dat er dan in Sittard Prins wordt. Maar goed, laat vertellen erop. Ja, voor de Lutoes. Ik heb dus al de burgemeester, de nieuwe burgemeester van Kerkrooi, Petra Dassen. Wie wordt je ontvangen? Ja, hartelijk, heel hartelijk. Ja, niet te klagen. Had je dat verwacht van de Lu van Kerkrooi? Jawel, als echt Kerkruids met jawel. En nou wat chic dat je dan meteen de optocht met loopt. Ja, ze weet huurt. Ze weet huurt. En heb je ook tips gekregen van burgemeester Som of waar? Nog net, dat komt nog. Ja, gaat er straks en dan gooi je met hem drinken. Ja, absoluut, absoluut. Dames en heren, Petra Dassen, hallo, de nieuwe burgemeester. Ja. Hij de groep van de voetbalclub KVC Oranje. Voor een Janse speciale optocht dit jaar. En leider in 2018 afscheid moeten nemen van een vuurzitter. Die gestorven is door Jos Duizings. Jans veel dank voor de club, voor Kerkrooi. En voor Van Carnaval is ook wel. Voor Van Carnaval is ieder jaar jongen met de jongen en de meertje van KVC Oranje. Goed Michael Durk, de jongen hier zat. Voor de missen. En dan zie je toch dat ze ondanks dat er Jos Ieren doorzoekt, door opzoek durft ze met zoveel plezier. Gekker jaar erbij, deze voetbalvereniging moet stadsdeel Blierhei. En immer de clubkleuren in de perskes verwerkt. Oranje, dat zal ik net verbazen. Open sollicitatie voor alleen. Hier probeer met CV Speksplinter nu. Een simpel veld. Zoals je hebt gezien dat in een nieuwe groep werd. Neem voor nog Speksplinter nu. De onderwaterveld van de Sluw, Zumpelveld en omgeving. En de zon deed nog helemaal met op de maan in Kerkrooi.
Roerfunken van Kerkrade. Ja, klopt. En dan nog een Kultje inslag. Roerfunken de jarde, hand ook met je lopen met het jarde treffen met de opzog. De Funken brengen het vruchtje met. Nu zou je logen, kijk eens naar de hemel. Zweeswurmpje hoor. Het zijn Jubileniers Zielier. Kapitein. En vorig jaar een 33-jarig jubileumjaar. Ook dit jaar weer van de partij. Geknuffeld met uw dochter? Zoon. Zoon, sorry. Oh ja, ik zie natuurlijk alles met roze en zo. Sorry. Had de muntje op. Hebben ze moeten missen? Ja, ik ga hem echt missen. Hoeveel dagen? Nog 109 dagen. Ben ik nog warm vroeger, papa is hier. Je moest nog 1 dag. Nog 1 dag. En het is nog warm jammer, want dit is een belevenis. Kijk eens om de geer. Het is grandioos. Maar aan de andere zijde ben ik ook warm vroeger om papa te zien. Dat snap ik. Prins zijn is een heel mooi moment. Ja, maar dit is gewoon iets wat onbetaalbaar is. Kijk eens. Steeds daar. Denk eens. Papa, nog 1 dag en dan hebben ze papa weer terug. Ja. Lekker samen vieren. Schön man. Dankjewel. Prins Timo van Kerkrade wordt dat. Gisteren dus zelf zijn eigen optocht gehad. Ik heb hem de titel nu hij de gasten zie je. En dit alle nieuwe langs is komen op de maat. Hier wordt weer geknuffeld met de grote prins. En dit is de showprins, hè? Ja. Zijn niet alle vriendjes en vriendinnetjes ontzettend sloes op die? Ja. Wat zachten ze tegen die? Ja, ze zeggen een beetje schoolprins en zo. En toen zag ze je heel trots. Ja, dat ben ik. Ja. Voor een gans jaar. Ja. Hey, nog even 1 dag. En dan moest ze weer het rustiger aandoen, hè? Ja. Hebben ze dich ook een beetje prinselijk behandeld op Zwal? Ja, maar niet veel. Niet veel? Nee. Hey, en de vrouwlu? Ze ook een beetje chance van de vrouwlu gekregen? Nee. Wat verdorie! Terwijl vanaf nu gaat dat wel gebeuren, toch? Heb ze een beetje knappe meisjes in de klas? Nee. Dan moest ze toch de ijsjes beter gaan openen. Want ik weet zeker dat er heel veel knappe vrouwen in Kerkrade rondlopen. Allah, en een heel chique vriendin voor dich. Okay. Het gaat hem toch wel lekker, hoor. Een echte prins. De staf der eerste schoolprins van Kerkrade. Samstag hadden ze een triomfzog gehad. Der kingeropzog. Weer had zin op een happy end. Nou Patty, Ja, willen weer alles overhuren. Ja, ik vind het een beetje gevaarlijk. Want wij het zin in een happy end. Veel ringen.
Mensen weten wat het om gaat. Aha! Nee, nu durf ik hier wel te blijven staan. Kijk eens wat er is. Wat gaat het zich om? Maar best je niet bang dat anderen andere gedachten te krijgen? Dat maakt me niet zo. Dat is eigenlijk een beetje wel de uitdaging die erbij zit, ja. En misschien ook wel een teleurstelling voor degene die tegenover dich staat. Jij niet hoor, maar misschien... En de enkeling is teleurgesteld, maar de meesten die vinden het toch wel leuk. Maar hoeveel flesjes heb ze bieden van die Happy End? Dat is de tweede fles. De eng is al op. En Ik vind dat ze het dan nog niet zo heel goed gedaan heeft. Dat is al heel goed weer, hè? Dat is heel goed gelopen al. Ja, maar ik denk, oké, dat had ik misschien niet goed gedaan. Maar volgend jaar doe ik beter dan. Hey, kijk eens even om de geer beter dan Besson, hè? Er zijn er genoeg die zin hebben in een Happy End. Zeker weten. Heb ze ook glaasjes biedig dan? Ja, wat zingen hebben? Ja, tuurlijk. De belofte, maar gaat en ik krijg niks. Hey Ruud, dat had ik vandaag niet gedacht, hoor, dat ik dit zou overkomen. Happy End. Goed de fles, ik ben benieuwd of het lekker is, Patty. Nee, ik weet het ook niet. Nou, we gaan erachter komen. Wat bleef? Oh nee, is goed, kan ik wel hebben. En volgens mij krijgen we nog stiekem met dat het rum met cola is. En kokosnoot. Ah, kijk eens aan. Beetje exotisch. Nog eens, Patty. Op een Happy End. Hey, het wordt nog verdomd, dus lekker ook. Hallo. Nou, vrij de Bleer heet op Buk. De Prins. Torsten de eerste. Bleer heet op Buk is in het algemeen gezien de eerste bezoek de stadsprins van Kerkrade aflegt. Op de oven van hun eigen proclamatie. Werd dus afgewisseld tussen een prins en een prinses. Und ist der Winter noch so lang, Marktlöwenfest. Ik drie nog helemaal met de voet. Letterlijk genomen. En nu hangt het de foto's. Ja. Limburg Express. Dit is hier bij de Bleer Heet op Buk in de buurt lopen. Deze persoonlijke sponsors Ongeree, Torsten de sponsor van de Limburg Express. Ze willen hier bij neerlopen. Komen de Erestengel Veldmusier. Die zich ook hel maken voor het klonen trekken in Kerkrade. Dat is sinds een paar jaar wat truc van weg geweest, hoor. Ja, klopt. Het is ietsje Jans Kroes aangepakt. En op een gegeven moment is besloten om toch terug te gaan naar het ouderwetse klonen trekken wie vroeger.
Volgens mij zijn de reacties toch goed op, hè? De reacties zijn erg goed. Er werd ook meer nog erg naar het centrum getrokken. In 2016, in mei over het laatste jaar, dat de prins in de Rode Hal aftrok om 12 uur. Dat is, tegenwoordig is dat ook op de maat. En er staat er halve maat vol om afscheid te nemen van de stadsprins en de vastelovend. Als ik troon geloten toen? Meer wie eng. Ja. Ik kon het redelijk goed houden, bis dat onze president mich vastschnappen en zei het wordt schön. Het is een combinatie van vermoeidheid. Kijk, de hesjes. Daarop, ik voel al meteen stel, ik denk dat komen de hesjes. Die zijn overal tegen en nu tegen de prijs die hanteer werden, zo te zien. Ze protesteren inderdaad tegen alles wat de vastelovend duurder maakt. De proefelen-tax, de verhoging van de confetti-BTW. Het Wim je nog schaft, zo heet dat groep. Gaat die best met hem protesteren? Ja, het wordt inderdaad allemaal wel heel erg duur, maar ik ben eens benieuwd. Ze lopen allemaal aan mij voorbij. Carnaval wordt veel te duur, vertel Ja, eens. veel te duur. Maar waar zit het in dan? We zijn tegen de confetti-tax en alles. Potverdorie. En er blieft eigenlijk geen geld meer over voor het bier te kopen, hè? Dat gaat het om. Ja, Loeser, we zijn van de rood-geel-groene hesjes. En de carnaval wordt tegenwoordig veel te duur. Wat kunnen we daar aan doen? Ja, dat BTW op de confetti, 21% tegenwoordig. Een België tegenwoordig, €2,80. Het is ja waanzinnig, waar. We protesteren met de rood-geel-groene hesjes voor een leefbare en een gezonde carnaval. Als ze nog een hesje hebt, protesteer ik met dich met. Oh god, dat hou ik nog niet verwacht. Maar ik vind ook dat we daar gaat tegen moeten doen. Wat we doen, moeten we andersom doen, hè? Maar anders gaat het niet lukken. Volgens mij toch al te diep in het glaasje gekeken. Kijk eens, we protesteren samen tegen de te dure carnaval. Wat zijn voor daar? Allah. Allah. Leef lu van Kerikroor. Allah, schöne carnaval. Verzinloos. Een beetje Balotelli met dat trainingshesje. Als ze die willen wel eens gezien dat dat net over de kop komt. Ja. Wordt te moeilijk vuren. De spits. Uit Italië. Dat is een Janse grote verein met Jans veel jeugd, Spritz 11. En de prinsen van Burgerlust, van Egelsen, die zijn erbij gestoren. Even mannen Kerkroor. Voor jullie even allemaal zitten, even deug te knijden, deug te knijden. Het is traditie voor Spritz 11 dit nummer op de maat voor jullie kijken. De nummer op de wander Patrick Pesch, ook wel bekend door het Jans Limburg.
centrum van het heelal is Kerkroo. Nu kunt er Freddie Mercury. Stofzuiger deed het net, merk ik. Patty, nog Freddy. Dat is een leuk accordeonduo, Patty en Freddy. Ziet ze hem al, Pat? Oh, ik weet niet of dat zo'n goed duo zou zijn. Maar ik denk wel dat Jelvo-fans heel blij zijn dat er is herrezen. Ja, joh. Alright. Ik weet niet of we hetzelfde talent nog hebben. Stoet, maar dat lukt mij ook al weg. Freddy! Hoe kan het zijn dat jij ineens hier rondloopt? Ik ben al jarenlang niet meer dood. Ja, ik denk, nu moet ik in het Nederlands gaan praten. Nee. Ja, Freddy is gewoon in de kerkkruiser, dus... Is het zo? Ja, zeker. Jongen, wat is er met je gebeurd? Dat zie je ineens weer zo rondlopen. Ik kruip de Elvis, ik word verdig met alles en ik denk, ik moet nu terugkomen. Hey, en dan wil ik wel even die act zien van de. Ga met de stofzuiger, zo wie je dat in die kamer deed. Weet ze dat nog? Zo, kom op. En zingen. I want to break free. Kijk, he's alive. Ook bekend in Kerkroo door Tom van Emden. De laatste jaar als Einzelgänger renommeerd. En hij is de voetbalclub van Haander. Het dorp dat tegen Kerkroo aan ligt geplakt. Gekke jaar ook erbij. Het is toch leuk dat een relatief kleinere voetbalvereniging zich zo bij je weet te pakken. En zoveel lui gemobiliseerd krijgt, vuren de ganse andere tak van sport vastgelopen. Als je weer nu ziet, Ruud, dan snap je ook waar de uitspraak vandaan kunt. De Herjot is een Kerkroo. Op een flinke bui naar vuur deze uitzending, waar de deelnemers in het begin ook wel het last van hand gehad, is het eigenlijk grotendeels zonnig gebleven vanmiddag. En wanneer het gaat kloderen is, dan ziet ze zo goed vliegen, toch? Dat klopt. Komen er maar op. Nu zijn de keer dat ze met je hunt. Het gaat niet lukken om te tellen, maar ze zouden met 67 leden zie je dat nummer voor dan aan. Ze is familie en vriend Hongarije. In Polonaise Tornado. Maar wat ik dat zuur steekt er Danny nog helemaal te glunderen aan, dus die Danny Powers.
schöne groep. De herenprinsen amuseren zich ook nog immer. Schitterend gebouwde stoomtrein. Lok 11. Jeppe Jejeraaf is het, ja. Stang in 2010. Vanaf 2016 gaan ze een echte Hootsere stoomlocomotief weer oplopen. Varen. Dus ik geef de microfoon aan Sanne. En Sanne gaat hem concentreren. Geef het gewoon. Anna. Zit ze hier aan zo'n ingeslagen dat je een fris lostrekt. Vier zijn chic en stram. Natuurlijk gebaseerd op het motto van dit jaar. Een afbeelding van de hoesorde van Kerkrade dit jaar. Kumpje Boeding is dit. We komen een groep die zijn ontstangen van ons de school, van ons het gymnasium Bolduc. En sinds 95 actief zijn en metlopen. Hier lang maar vriend ongereden. Nu aangevuld met leden van RKTSV van de voetbalclub. Zijn als carnavaleske Indianen dit jaar.
En ze groepen voor richting de finale van deze Große Zug. De optocht van Kerkrode. Varsloversmondig. Zack, zack. Carnavalsverein. Stang op onze weddenschap eigenlijk. Dus je wintersportvring. De naam zelf komt van een Duitse liqueur. Zack, zack. En dronken ze door langs de piste natuurlijk. Langs de piste tijdens het après-skiën. Ze ook naar de optocht voor sfeer zorg op de maat, hè? Deze groep. Ja, van inderdaad op de maat. Tweede tent nog niet stong. Er worden dukker de vereins die zich afwisselen met de waan. Die dat muziek draaien. Het wordt dus inderdaad zak, zak. Oestermoos, Spritz 11, Schönjek. Die zie je het houden van Maagd op Hoezo nog een fest van. Ah, met die tent is dat nog gewoon centraal natuurlijk geregeld. In principe is het centraal, maar ze proberen ook deze avond gewoon iedereen aan bod te laten komen. Dat hij nu zie je geknakte blom door. Ja, nu hoop ik dat het hem de blom gaat, als ik heel eerlijk ben. Ja, het gaat hem de blom. Meneer, je hebt een probleem, hè? Nee. Je hebt een probleem, geloof ik. Ik geloof het wel, wat. Wat is er aan de hand? Ja, ik blijf niet meer staan, wat. Nu heb ik een goede tip voor u, want ik heb lekker bij de bloemist gekeken. Hè? Ja. Als er dan een ijzerdruitje in is het opgelost. Een ijzerdruitje? Ja, dan kan zo'n ijzerdruitje. Ik zal eraan denken, wat. En dan heb je hem weer recht. Ja. Ik kijk wat maar ik had nog al blauwe tabletjes gehuurd, wat. Maar dan krijg je de blom niet met recht, hè? Ja, maar ja. Er zitten mineralen in voor de plant, wat. Ik heb het idee dat de meneer andere bedoelingen heeft dan alleen de blom. Wat niet? Ik heb het idee dat je andere bedoelingen erbij hebt dan met de blom. Dat denk ik wel, waar. Maar die blom vond ik minder erg als de rest. Wat niet? Die blom vond ik minder erg als de rest. Ga ben ik te doen. Wat kun je Joodje daar. En een schoonlepel is op zich ook wel een idee natuurlijk. Dit is de jubilerende Hinnikclub. Die bestond 11 jaar. Ze zagen zelf ook aan een zeer luxe carnavalswaan. Voorzien van een DJ, een zithoekje, verwarming, dames en heren toilet. En de Hinnikclub eigenlijk ontstaan een beetje vanuit de manege. Wat zijn paardsliefhebbers? Ja, van de manege galop in Kerkrode. Ze waren allemaal op het paard. In deze optocht lopen ze dan. De geweldige prins, die gewoon met heeft met het volk. Zo wie zich dat gehuurd, jongen. Kerkrode, Allah! Compliment voor Timo, prins van de Lu. Zoals dat natuurlijk in Jans Limburg is met alle prinsen die natuurlijk Jans tussen het volk steunt. Zo zit de Lu van het optochtcomité toch een beetje zenuwachtig beginnen te worden. Die goede hoofd stond hand van oog. Dat is wel de bedoeling dat de prins onge is natuurlijk. Dus er moet een beetje doorstroming blijven. En zij stond ook een randvuur. En hij is de tempo wel redelijk in, vind ik dat zo zien.
Dit zijn de tutenklever, ben ik het goed aan. Fantasieklonen is het motto van dit jaar. Staat hij met een fantasiekloon? Verrassen bij dich? Nee, ik heb absoluut geen fantasiekloon, maar wel iemand van de optochtcommissie. Hier maak ik toch zorg door binnen of het wel gaat lukken met de optocht. Maar volgens mij kunt dat helemaal goed, hè? Absoluut lukken. Absoluut. Ja, want hier zit ik volgens mij zelfs zorgen maken dat we veel te vooruit zijn. Dat we het zo meteen de optocht om moeten houden. Wie lang denk je ongeveer dat we nog hebben? Weinig hebben ze. Ongeveer 20 groepen en ongeveer een dikke minuut per groep ongeveer. Dus Ruud maakt zich absoluut geen zorg. Deze mannen zijn ontzettend opgelucht, want het ziet er allemaal ontzettend goed uit. Het gaat gewoon allemaal lukken. Dan kunnen we hier nog even genieten van het zonnetje. En het publiek dat door toch zeker in de Mastiek had geloten. Het staat lekker vol op de Manenkerkroa. En dit is een groep uit het westelijke stadsdeel, de Graat. Die Raterjekken. De Graat ligt voor de rest van Limburg ligt de Graat ligt tegen het Roda Stadion aan. Parkstad Limburg Stadion voor Roda. De doemdrieneren van Spekhei. Dat ligt neer voor de Graat, hoor. Ja, dat ligt neer voor de Graat, inderdaad. Ik denk nog op Kerkro West. De doemendrieneren van Spekhei, daar gaan ze. Kunnen zich dadelijk over de cafés gaan verdelen. Ik ben bang dat de plaatsjes in de zon wel een beetje bezet zijn.
gaat vastlopen in Kerkrade een beetje de traditionen en de muziek van de Kölsche carnaval. Dus wie er ook kunt huren en zien. Dat werd ook een beetje in de verein zelf overgenomen. Leden van Lingelaan zo'n tijd, vind ik het goed aan. Door. Voor de zoepschutte. Ja, ik zie een ezel op een waan. Dat is toch wel het symbool van Heerlen. En daar komen ze ook vandaan. In Heerlen lopen ze al 15 jaar met. En in Kerkrade nu de 14e keer. Vanaf het begin ongewijzigd in het aantal leden en de leden aan zich. Beweeg Kerkrade. De Jan Schneider, wethouder, werd Aldroesje, André Som. Wat krijgen Patty gaan eens kijken? Ja, ik wil wel eens weten wat er allemaal gebeurt. Mevrouw, vertel me eens, wat gebeurt er hier allemaal? We zijn van de Centerkoor de Kerkrade. Het is het nieuwe Centerkoor beweegplan. Vooruit met een nieuwe slogan, Beweeg Kerkrade. En we zeggen dat de burgemeester het goede voorbeeld moet geven voor Beweeg Kerkrade. Dan denk ze dat er te weinig beweegd wordt? Ja, het kent immer meer. Het kent immer meer, dus verzet voor de vitaliteit. De burgemeester gaat doet er onder. Dat vind ik ook allemaal prima. En we hebben vandaag de ganse stad laten bewegen. Beweeg Kerkrade, het nieuwe motto voor de komende jaren. Ik vind dat een heel goed plan. Dient er wel aan dat volgend jaar hebben we een vrouwelijke burgemeester. Ja, maar zien in een rok aan. Hè? Ja, dat niet zo maar die vrouwen die en ook het beste voorbeeld, die weten maken die vrouwen hier. We zijn zelf vrouwen en we willen bewegen het allerbeste voor gewoon voor vitaal Kerkrade. Vandaar een nieuwe slogan, Beweeg Kerkrade. Het gebeurt met mevrouw. Oh ja, oh. Een rondje maken. Oh, we gaan een rondje maken. Ja, ik kom erachteraan. Patty aan het bewegen en vol schwung. Die komen er maar op. Diep in de zee. Honger was het thema. Even de confetti leegscheten in de laatste meter van de hoe het zag.
is de Appelsinenjarde. En nog met geloof in dat zog van het jaar te treffen. Ze met zijn veren. De twee dames als dansmariesje, twee ex-leden van de ex-Kerkreutscher Meertje. Ik ken de dansgroep. Jarenlang in Kerkrode de Sitzungen gedanst. Quer durch Kerkrode sind vrij. Waar vorig jaar de Prinsengroep in Kerkrade West. Een andere groep van de wethouder Dion Schneiderij. Wie er ziet, wij nog overal langs hier hangen. Bij het college staat ook Bert Beas. Eerste keer dat er op zou worden in alle jaren kijkt. Jarenlang lidje weer van de Elverode Kerkrode. Ik denk dat door de grootste groep van deze optocht kunt. Ja. Gidder erbij. LHC. Voetbalvereniging Moet de Egelsen. Laura Hopel combinatie. Met een maan of, let op, 220 komen ze eraan. Dus er zit spirit in de verein, dat kan ze rustig zagen. Moet dan maar het smurens 3.500 ballonnen opblazen. Want 15 vrijwilligers die doen schminken het smurgens. En voor de rit door Kerkrode boeken ze 5 touringcars en een vrachtwagen en 200 ballonstokken naar Kerkrode te krijgen. Nou, we gaan het metmaken. Zo wie ze kan kijken is het dus de Inneverein LHC. Gaat hij al midden springen met die 220 man? Nou, ik doe mijn best. Maar dit is echt een grote mooie chaos, moet ik zeggen. Maar dit is echt een groot feestje. Ik ben wel eens nieuwsgierig. Wie laat vanmorgen zit hier begonnen met alle voorbereidingen? Om 7:15. Ja, bij NRC-kantine zijn we begonnen. En hoeveel ballonnen heb je hier opgeblazen? 4000. Heb je nu, hoeveel leeën heb je? Hoeveel leeën heb je in dit groepje? 265. Is er een max aan of kan iedereen zich nog altijd weer toevoegen? Tot nu toe is het een max geweest, maar wellicht misschien volgend jaar hier. Dus eigenlijk iedereen die denkt, ik wil ook zo lekker metspringen met u, kunt zich gewoon aanmelden. Ja. En dan wordt het volgend jaar 6 uur opstaan. En 6 uur beginnen met... Dan moet er voor goed uitpakken. Hè. Amuserig! Ja, dit is toch fantastisch. En ja, je werd het voegig erbij en je kunt lekker metspringen. Ik vind nog graag het berichtje binnen. 1100 broodjes zijn er deze morgen doorgaan gegaan. Het ziet er wel echt fantastisch uit.
wint ze van Egels worden Jans opgeslokt door het LHC. En ze vullen op maat. Ja, ik wou je en dat ze komen, hè. Het zou nou leuk zijn, want die dadelijk met z'n allen de allerklinkste café naar binnen gaan in één keer. Enorme groep. Ja, bij Jans Erik zijn ze al 30 jaar langskomen, maar het liet indrukwekkend om zoveel lu feesten te vieren in de optocht in Kerkrade. Natuurlijk veel bekende binnen de Vastelovensverein van Egelse, Burgerlust. En toen slipte Stroot even touw voor het ereterras. En is het dus even wachten, ja mevrouw. Ah, daar gaat ze weer. De Groene Vallei, ook wel van een manege. Zoals ze zelf zeggen, dit jaar bestond ze 11 plus 2 jaar. Een groep met 40 ruiters. Ze hadden ook als motto, het is niet alles jood wat blinkt, maar ook niet alles strongs wat steent. Komen de vrouw die van het schönen wordt, ze zie je. Een groep met alleen maar vrouwen. Zijn uitbegonnen met 2 vrouwen en onlangs met zijn 3 zengen en 4 zengen. De schönen woorden zie je. Naast de Armee Charrier.
Kent ze ergens van, hè? Ja, dan ken ik redelijk goed. De Lios Limburg waarschijnlijk ook wel presenteert Dukker de opzog van Heerlen. Is iets begonnen met de groep. Wisselen jedes jaar schön af. Maakt ze zelf gewoon ME zagen of was dat een soort hiërarchische betiteling? Nee, ik mag nog wat. Okay. Ik mag nog geen win ME zagen. We komen de langste afkorting van de Janse opzog. VVOPONN. Wenn ze niet vlot met de centerkort afhangen, dan vuur ze je Jans op de knieën hangen. Dan denk ik dat voor alle nieuwwissen worden vergeet. Vuur vermaken ons prima of niet natuurlijk. Dat is waar die afkorting voor staat. VVOPONN. En dat sinds hier over 70 euro in het meer. Met zijn rijden. Nee, ook jedes jaar van de partij Achilles stopt de atletiekverein Oeskericho. Met natuurlijk als meest prominente lid Arno Dekkers. Dan de Lios Limburg natuurlijk niet zo waarschijnlijk zullen kennen van de Luiperoet. Terug op L1. Luiperken, ja. Het is best bijna onherkenbaar. Nee, ik weet het maar nog nou. Ik hoor het al inderdaad, het Luiperken, dat liefst ook bij dicht passen. Hè? Ja, Luiperken moet ik zeggen. Dat is een gemiste kans van L1 om dat nog eens een keer op te pakken. Want de Jan Zovlu kende me van Luiperken. En zal het ik ook nooit vergeten. Nee. Nou ja, L1, luister. Misschien wilt je dan het serveerster erbij, dan kom ik wel even naartoe. Nog en nog en toe. Pas op, Patty, ja. Met het serveerster, door Schra en dan met het Vin en dan ik. Maar dat werd pas in uitzending. Veelmaal op de mondig, rost het. Ik zou zeggen, doen. Pak die kans. Ik pak die kans om dich te poenen. Oh, heerlijk. Arno. Dit is nu handvuur afgelopen zaterdag in de Zoepkoel gezien in Venlo. Ja. Jubileumleed, 2 keer 11 jaar bestond ze, Blauw-Wies Wetsels. Dat is nog ganz wichtig voor de Kirchhoutser Vastelovend. Trainen immer voor hun de Vastelovend af in de Wirtschaft op de maat. Met het Blauw-Wiesfest. Even loesteren. november werd het grote jubileum gevierd in de Music Dome in Kerkrade. Met een groot programma. Slager gezongen door Evelien Monen. En als je deze waan ziet, dan
realiseert zich dat voor richting het einde van deze optocht gewoon langzaam. Dat klopt. De Ire rood. Meteen vieren naar de Pierre. De pap van de Rob ter tweede. Gewoon met alle prinsenpappen erop. En enkele vrouw. De voorzitter van de Ire rood. Waar altijd immer traditie is dat er prinsenpap hij afstiegt om zijn eigen zoon als het zie komen dadelijk aan het eind van de grote tocht. Patty Karls even met de prinsenpap. Begrepen via Patty de hals op te pakken. Hè? Ja, hier staat de vader van de prins neven mij. En dit is toch heel gaaf als uw zoon dit mag metmaken. Dit is once in a lifetime en we zullen er al 8 weken van het genieten. Zit je zelf ook prins geweest? Nee. Was het ooit een jongensdroom van u? Nee, dat is op een gegeven moment gekomen. Jongensdroom van de zoon van zijn vriendin. Nou, het is goed gekomen. Heerlijk. Kunt je zich dat moment nog herinneren dat de rug dat kon vertellen? Ja. Wie ging dat? Van de woon met de kerst en tof en dan houden we nu voor de carnaval te worden. Ik zou best prins willen worden. Ja, net voor de gang gezet, hè. Wat ging dat toen door hier? Nou, mooi. Dit kunnen we proberen te regelen. Wie heeft er dit zo ervaren? Ja, geweldig. Het is een hele andere jong geboren in 2 maanden. Nou, dat is chic om te zien en te weren. Morgen ik deze aanbieden namens L1. Alsjeblieft. En een kusje erbij. En wilt je zoon nog één dag hier nog heel veel plezier wensen. Doe ik. Ja, dankjewel hè. Ja, prinsenpap. Had toch ook het vuur delen, dat merk ze maar. Dit is Harmonie Sainte-Marie. Moet de graag. Als piraat allemaal verkleed. Gewoon even loesteren. Van de Kleinkerkhutser Stadsjahr anno 1898. Zoals je al eerder in de uitzending gezegd, verantwoordelijk voor het jaartreffen 2 weken geleden. En dan zijn ze de ex-prinsen van Kerkrot. Daar houdt ze dus bij maar gestoren, Max. Nou, wij kunnen storen, joh. Maar ik vind dit ook leuk, hoor. Goed zo. We zullen nog met je ook zien, dus dat kunt goed. Absoluut. Als je hier die menigte zegt van al die lui, dan denk je wel even aan 2 weken geleden, of niet soms? Absoluut. Wat heeft hier plaatsgevonden? Ja, we hebben het jaartreffen in Kerkrot. En het waren eigenlijk gaat zo van lui, wie en het was zo fantastisch. Al die lui, ja, we hebben leider het beste weer bij u nog erbij. Maar het was echt geweldig. Dankjewel lui dat anders het komen kijken. Dat hadden we nooit kunnen denken. Dankjewel. En ze hebben dat zo chic gevonden dat ze dachten we gaan gewoon carnavalsmaandag nog een stuk naar de markt. Net te voor me. Ja, daarom. Net te voor me. Alle lui met ik met. Shot, dankjewel. Amuseren. Dank je. De Kleinkerkhutser Stadsjahr wordt dat. Terwijl de ex-prinsen weer de laatste wafels oezend waren. Hallo, maar niks aan wat te willen botten. Naar Han Willem Wultjen Stedderhoed, vuurzitter van de Prinsenraad.
Ja, we zijn te wachten. Wat komt er aan, de allerlaatste wagen? Dat is toch Prinsengroep van 2019. Dat zijn de vrienden van onze prins Rob II. En Rob, het symbool wat ze is uitdragen is de oude sjaal van Kerkrade. Ja, en dat is fenomenaal. Met zo'n precies de confetti. Ja, oh. Is toch fantastisch? Heerlijk, heerlijk. Wie zou het hier onze prins kunnen beschrijven? Dit is Rob. Ja, fenomenaal. Fenomenaal. In hart en nieren. Ja, echt open en eerlijk. Liefde voor de carnaval. Ja, Patty, dit kan ze niet mooier beschrijven. En waar komt die emotie nu zo vandaan? Ja, onze zoon heeft 5 jaar geleden ook gestaan. En dat is zo'n ervaring. En ze zuzen dan maar, wat dat met zich meebrengt. Echt, is echt fenomenaal. De confetti hebben we hier toen metgebracht en dat is gebleven. Ja, mooier kan ze niet hebben, echt niet. En ik moet zeggen, de optocht is weer top verlopen, ondanks het slechte weer, het eerste uur. Maar heel mooi, heel mooi. Is dat toch waar ik ook zorgen voor heb gemaakt? Dat het ja, tuurlijk, tuurlijk. We wensen natuurlijk enerzijds als kerkruitser, maar ook een beetje als opdrachtgever voor alleen, wil ze het voor beide partijen optimaal goed doen. En door weet, carnavalsbloed ligt aan het hart. Dus 3 vliegen in 1 klap. En dat is gelukt weer. Wat fantastisch super. Dat ik dat zoveel deed. Dat vind ik echt heel mooi om te zien. Chic hè? En dat is wat Vasteloven met zich meebrengt. Een lach en een traan. En dus Spaßclub Schönjak. De verein van der Prins. Ja, mede-organisatoren of hoofdinitiator van 5 dagen carnaval in Kerkrade. Roel Raukens kennen we door samen met Niels Essers ontzettend veel bedanken. Dan geef je een paar kilo confetti naar buiten. En de Schach Nulland is nog gebouwd voor deze baan. Een van de blikvangers van Kerkrade. En ook dit is een flinke groep. Ja, die hebben toch rond 111 leden, dat is het maximale. Maar er stond er wel over de 100 op de wachtlijst. Aufgepasst, Leute. Wir sind nicht für nichts. Gemeinsam Menschen sind von der Wahl wieder Zweite. Nicht für nichts. Was für die Dinge auf der Wahl Kerkrade. Aber selbstverständlich. Schön durch die Knie. Komm on, allemaal. Hinsetzen. Arzt, Kerkrade, durch die Knie. Wenn der Beat einsetzt, springen alle auf den Feier. Bereit. Spaßclub Schönjak door ons. Hè. En de huur voor de knallen al. Dan komen de jubilaren. 4x11 regiment Kerkrade. Het 36e regiment. Vanmorgen al bij de Prins heen voor een lekker ontbijtje. Ze stonden me echt al die dag bij.
met verven. Ja, neven mij staat een hele bijzondere dame, althans een hele bijzondere dame voor Kerkrui. Want dit is de vrouw of vriendin van prins Rob II. En dan hebben ze hem echt even moeten missen nu, hè? Dat klopt. Maar als ze ziet wie het genieten is, dat is onverklaarbaar. Het is geweldig. Zeg genieten. Ja, wat deed dat met dich dat er nu prins is? Genieten. Ja? Een beetje traantjes pikken, maar vooral genieten. Echt genieten. Hey, en morgen nog een dag vol er tegenaan en dan is er heel veel van dik. Zeker. Zeker. Stiekem wel. Hij geeft hem maar een hele dikke poen van ons. Zolig. Want hij had een fantastische optocht gehad. Zolig. Ja, en dit is het moment. Nog één keer werd alles bijgevuld. Stadsprins Rob II. Jong van Chevemet. Rolt er maar op. Dit is zijn triomftocht. Muts goed vasthouden en nog eten. Met de knallen van het regiment. Nou, dan weet ze wel dat er eraan komt. En daar is ze. Nog schön om te zien wie ze Jenissen boven op de waan. Wat zoet ze hier nog bewaard voor de maat. Dit is Sinedag. De lui stonden om te waden. De pap steekt langs het parcours. En daarmee is dit de apotheose van deze roes het zog in Kerkrui. Het zal nog wel even druk op de maat blijven. Nog even onrustig. En voor Junt, de ouderwetse Kerkruitje vastelovend vieren vanavond. Max, dankjewel. Doeg. En de schöne vastelovensmondig nog. Meer informatie over alles wat L1 deed met de vastelovend vindt ze bij L11 Alaaf. En wie gaan nog stalig in het drinken op de Rob. Adieu. Alaaf. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade, Brandbier en Bakkerij Vonken.